tolle goede vrienden en vriendinnen en mijn familie, kennissen. En nog een echt nieuwjaar voor iedereen. Ik heb schoenen en die zijn van konijnen gemaakt. Ja, echte ja. Met bondleer. De ene die is van konijn en die andere is van, noemen ze dier. En cavia, maar ze zijn wel allebei wit. Het was een grote konijn met flaporen. Ja, flaporen. Ja, ik vind Friesland leuk land. En ik hou van deze kou weer. Veel succes.